We gaan naar de familie Carlas de Jong. Het gezin bestaat uit mem en stiefheid. Twee bijen die van mem binnen uit een eerdere relatie, die staan onder toezicht. Dat is Danielle van 13 en Milan van 12. En dan zijn er nog twee bijen van deze mem en stiefheid samen. Die staan net onder toezicht. De bijen zijn nou dik een jaar weer thuis nadat ze een aantal jaren uit huis plaatst west binnen. Toen ze de eerste twee uit huis plaatst binnen, ben ze eerst een jaar apart west. Toen is het gezinshuis werd mijn zoontje ziet sluiten. Die zit in een specialiseerde gezinshuis, zeg maar, want hij heeft een trauma. Toen is hij bij mijn dochter geplaatst. En toen had ze 30 jaar zitten en eigenlijk toen wik je er weer. Toen wie het een beetje van, ja, wel naar huis plaatsen, net naar huis plaatsen. Alleen toen is dat gezinshuis echt sluiten. Dus ik ben wel een aantal keer, zeg maar, oorplaatst. Van de ene dag ging het dicht, werd door de overheid werd dat besloten. En dat vind ik heel erg, dat punt neem ik de overheid dat heel erg kwalijk. Er wordt op de verkeerdere dingen wordt er bezuinigd. Goedemorgen Geertje. Goedemorgen. Deze band die win plaatst in een gezinshuis. Daar zitten zij goed op hun plek. Daar gaan ze naar squallen, dat gaat goed. Daar hebben ze hun hele sociale leven, hun sporten, hun vriendjes, vriendinnetjes. En dan toch dat er bezuinigen worden moet. Moest dat huis, dat specifieke huis wat zij wen, moest dicht. En dat betekent dat die ben verhuizen moeten en opnieuw beginnen moeten. En dat vind ik haast net uit te lezen aan ouders dat om yield in feite die ben weer zo'n verdriet ondoggen. En dat vind ik heel lastig om dan mijn cliënten nog richting de eigen oor te zien. Wat Wikje heeft gedaan, en ja, dat moet ik het regiecentrum toch gewoon meegeven. Dat is, ze hebben echt gekeken van nou, wat is er nou daadwerkelijk aan de hand en wat is er nodig om te zorgen dat het weer een gezin kan worden. En dat is waar het om draait, het onderzoeken van de feiten. Ik heb gezien dat die bijen nou weer echt wel gelukkig binnen, nou ze weer thuis binnen, nou ze weer een gezin binnen. En dan merk je gewoon dat je dan een aantal jaren belutsen bent, dat het volle makkelijker is om te zien wat is er onderhouden, wat moet er gebeuren. Omdat je het varen kerst op het stukje ervaring was met het gezin, maar vooral ook op de relatie die je opbouwt met deze mensen.